Daar gaan we weer. Ik zou zeggen een hele fijne hallo allemaal. En welkom bij alweer een aflevering van Vraag Vakantie Vincent. En jullie zijn zo benieuwd naar wat er allemaal in mijn hoofd afspeelt. En daar ben ik zelf ook eigenlijk wel heel erg benieuwd naar. Want ja, wat speelt er eigenlijk niet af in mijn hoofd? En het is ook maar mijn hoofd. En dat moet ik lekker weten. En voor zover er al dingen afspelen, het is toch niet wat ik ben. Ik ben slechts een observator, een waarnemer. En dan zie je die gedachtes voorbij gaan en dan denk je van, nou ja, laat maar lekker voorbij gaan. Maar goed, daar hebben jullie niet om gevraagd. Jullie hebben wel gevraagd op een antwoord op jullie vraag. En de vraag van vandaag is, Vincent, oh Vincent, wat ga jij stemmen? En dat is best een goede vraag. Want heeft dat überhaupt wel nut? In deze tijden van enorme vrijheid en weet ik veel wat allemaal. En wie gelooft er überhaupt in? Sowieso het hele spel van democratie is ooit opgericht om jou het gevoel te geven dat je ook echt daadwerkelijk dan een vinger in de pap hebt. En om jou de macht uit handen te nemen. Want wie ben jij eigenlijk om... Je gaat dus stemmen en in essentie geef je dan jouw stem dus weg. He? En dat is toch eigenlijk, als je erover nadenkt, is dat best wel ridicuul. He? Ik ben zelf prima in staat om voor mezelf te zeggen wat voor mij goed is. En waar ik dan aan toe ben. En met respect naar al het leven op aarde. En waar ik mij dan in vibreer. Omdat dat toch niemand anders is dan ik. Alles is één. Dus ja, je moet wel, iedereen heeft wel een soort van in essentie een gevoel van goed en kwaad. En ja, zolang jij niet wil wat u geschiet, doe dat ook een ander niet. Of andersom of vice versa, weet ik dat allemaal. En als je dat maar een beetje hanteert, ja, waarom zou ik überhaupt mijn macht uit handen geven? Hè? Ik ben prima in staat, nogmaals, om voor mezelf te spreken. En wie ben ik om mij een ander het woord te laten doen? Doe eens even normaal, man. Ik ben zelf prima in staat om een woord te doen. Dus ja, wat ga ik stemmen? Geen idee, man. Maar goed, om even terug te komen in de 3D-wereld. Op wat zou ik dan gaan stemmen, weet je wel? In deze tijden van censuur en breinneukerettes. En waar is de echte natie nog gebleven? Denk ik wel eens. Ik verlang wel eens terug naar tijden waarin een natie was gewoon iemand was die een hekel had aan alles wat niet blank was. En tegenwoordig ben je al een natie als je niet van regenbogen houdt. Dus ja, doe even normaal, denk ik dan. Maar wat zou ik dan gaan stemmen? Ik heb echt geen idee. Ik heb wel een idee en ik denk dat jullie ook wel weten waar ik dan op zou stemmen. Alles wat er de afgelopen jaren gebeurt en nog steeds gebeurt. Want we zijn toch wel een beetje... En maak je borst maar nat voor de herfst, jongens. Want er gaat een hoop tering zo aankomen. Daar lusten de honden geen brood van. En daar lusten de broden geen hond van. Maar goed, dus alles wat er nu gebeurt, ja. De waanzin ten top, weet je. De leugen is waarheid en de waarheid is waanzin. Laten we daar maar op houden. En waar moet ik dan op gaan stemmen? Wat moet ik nog geloven? Waar zou ik op stemmen? Ik zou stemmen op een wereld waar we in... ik zou stemmen op een wereld waarin de mens samen leeft met elkaar, met de natuur. En waarin het leven wordt omarmd, waar we het leven vieren, waar we het leven eren. Waar we de goddelijke creaties die wij zijn omarmen. En met liefde en met respect naar het leven en naar alles wat ons geschapen heeft. En in dankbaarheid maar te mogen leven. En daar zou ik op stemmen. En voor de rest is er niemand die mij vertegenwoordigt. Er is maar één iemand die mij vertegenwoordigt. En dat is Vakantie Vincent. Him motherfucking self, jongens. Ik zou zeggen een hele fijne hallo allemaal. En ik hoop dat ik je vraag heb beantwoord. Ik heb echt geen idee. Ik weet niet wat jij hier aan hebt. En een hele fijne hallo allemaal.